Vrijdag was toptennister Demi Schuurs te gast in Venray. Namens Bundeling, een van haar sponsoren, gaf ze een clinic bij Maaskoert. Wij zijn als Bundeling trotse sponsor van Demi. Eigenlijk in het begin van het jaar die uitdaging samen aangegaan. Natuurlijk een wereldtopper die in de top 5 van de wereld staat bij damesdubbel. Een mooi Limburgs product op sportief gebied. En dat vonden wij wel een hele mooie manier om ons daarmee te associëren. En nu hebben we eigenlijk Demi uitgenodigd om samen met een aantal klanten en relaties samen een clinic te verzorgen. Waar we enerzijds leuk met elkaar kunnen kletsen, een hapje kunnen eten en ook nog sportief leuk bezig zijn en misschien nog wel wat kunnen leren. Dus daarvoor staat het vandaag eigenlijk in het teken. Einde vorig jaar ben ik in contact gekomen met Elroy. Elroy is verantwoordelijk voor Bundeling en vandaar dat deze clinic vandaag plaatsvindt. Ja. Het plan zeg maar, om te beginnen met een aantal gewoon leuke oefeningen, dat iedereen ook naast mij staat, maar ook tegen mij speelt. En op het einde zullen we nog een paar punten spelen. Schuurs is vooral actief in het dubbelspel, waarin ze vorig jaar zeer succesvol was. Ja, 2018 was denk ik een uitzonderlijk jaar. Daar wil ik ook niet mee vergelijken, want ik weet niet of dat ooit nog gebeurt. Maar 2019 begon heel moeizaam. Veel problemen om een vaste partner te vinden in het begin van het jaar. Wat pech met partners die blessures hadden. Maar toen ik eenmaal vanaf mei zeg maar, mijn vaste partner gevonden had, een Duitse, Annalena Greuneveld, ja, toen ging het eigenlijk wel prima. Ik ben tevreden over het jaar, ik ben tevreden over mijn niveau. We hebben de Masters gehaald voor de beste 8 teams van de wereld. Dus ja, natuurlijk 5 finales spelen, 5 verliezen is natuurlijk jammer, maar al met al gewoon tevreden. Ja. Schuurs richt zich nu volledig op het nieuwe seizoen. Eind december vertrek ik naar Australië. Ja, en dan begint eigenlijk het hele jaar weer opnieuw. En dan beginnen we in Australië en dan eindigen we weer in Azië. Dus ik speel heel het seizoen met Kveta Peschke, een Tsjechische. Is al iets ouder, is 44 jaar, maar een bewuste keuze van mij omdat zij iemand is die heel positief is, heel goed kan relativeren, waar ik nog heel veel van kan leren. Maar ook gewoon iemand met heel veel ervaring en gewoon een topspeelster. Dus daar zal ik het jaar mee beginnen in ieder geval en dan hopen dat het klikt. Maar ik ga er wel van uit, want persoonlijk klikt het in ieder geval wel. En voor Bundeling was de clinic een succes. Ja, zeker. Nee, ja, het is natuurlijk iets, je moet al sportief aangelegd zijn, je moet van tennis houden. Dus we zijn ook wel, wat dat betreft, weten we natuurlijk veel van onze klanten. En hebben we gewoon ook wel geselecteerd op welke klanten dit ook echt leuk vinden. En dus vandaar dat dit zeker een succes is vandaag. Ja. Demi is binnen haar familie niet de enige topsporter. Vader Lambert was handballer en broertje Per speelde afgelopen week met Ajax in de Champions League tegen Lille. Echt heel erg goed gedaan. Het was natuurlijk niet makkelijk. Veel druk op hem, veel ogen op hem gericht. Maar ja, hij hield zich echt staande. Hij speelde volgens mij gewoon echt een topwedstrijd. En we zijn allemaal heel erg trots. Ja.